Schiphol bereidt zich voor op de toekomst en bouwt een nieuwe pier en terminal. Complex, groots en uitdagend. In een operatie die dag en nacht doorgaat. Beleef het mee vanaf de werkvloer. Schiphol. Building the airport of the future. Achter mij wordt een nieuwe pier gebouwd. En hier vlak ernaast taxivliegtuigen en vindt de operatie plaats. En dat moet natuurlijk 24 uur per dag, 7 dagen in de week, ongestoord door kunnen gaan. Mijn naam is Tiemen de Lange. Ik ben Senior Process Developer. En dat betekent voor de ontwikkeling van de nieuwe pier en terminal dat ik samen met mijn team de belangen behartig van operations. Operations is eigenlijk het middelpunt van de luchthaven. Wij faciliteren en regisseren 4 processen. Passagiers, bagage, vliegtuigafhandeling en landzijdig verkeer en vervoer. Mijn rol is te zorgen dat het ontwerp en de realisatie van de nieuwe pier en terminal voldoen aan onze operationele eisen. Daarbij moet je denken aan veiligheid, doorstroming en, heel belangrijk, een positieve beleving van passagiers. Om dit te waarborgen ben ik vanaf het begin bij beide projecten betrokken geweest. Een mooi voorbeeld daarvan is dat wij met de architect in de ontwerpfase meerdere malen de huidige operatie ingegaan zijn om te laten zien wat wij daar wel of niet goed vinden gaan en wat wij anders willen. Bijvoorbeeld natural wayfinding, dat betekent dat de architectuur erin voorziet dat de passagier automatisch de juiste kant op loopt en dat wij minder borden hoeven te plaatsen. Hoewel operations eindverantwoordelijk is voor de totale luchthavenoperatie, doen wij dat natuurlijk niet alleen. Wij werken nauw samen met partijen als een marechaussee, douane, luchtverkeersleiding, afhandelingsbedrijven en luchtvaartmaatschappijen. Ieder van die partijen heeft zijn eigen eisen, heeft ook zijn eigen kijk op dezelfde operatie. En we proberen in een goede onderlinge samenwerking en in respect voor elkaars invalshoek in de architectuur die eisen bij elkaar te laten komen, zodat er uiteindelijk een goed eindproduct ontstaat voor onze passagiers en luchtvaartmaatschappijen. Een belangrijke partij waar wij rekening mee moeten houden als operations zijn de verkeersleiders in de toren. Zowel voor het luchtverkeer als voor het grondverkeer. Omdat de zichtlijnen vanuit de toren belemmerd worden door de nieuwe pier, hebben wij besloten om de bovenste verdieping weg te laten op de kop van de pier, zodat ze toch kunnen zien welke vliegtuigen er voorlangs taxiën. Waar de ontwerpers en de aannemers echt aan moesten wennen, is dat zij niet in een groene weide bouwen, maar midden in ons operationeel proces. Terwijl zij bouwen, blijft de winkel open. En dat brengt allemaal uitdagingen met zich mee. We staan hier bij de opstelplaatsen van de B-pier en hier kunnen we goed zien wat de impact is van de bouw van de nieuwe pier op de operatie. Om de verbinding tussen de A-pier en de B-pier te kunnen bouwen, hebben we hier tijdelijk een opstelplaats buiten gebruik genomen. Wat pijn doet in de operatie, want we hebben ze echt allemaal hard nodig. Maar alle partijen doen hun uiterste best om de bouw zo snel mogelijk af te ronden, zodat we daarna de opstelplaats weer in gebruik kunnen nemen. Ik loop inmiddels zo'n 30 jaar, meer dan 30 jaar rond op Schiphol. Toen ik hier kwam, waren er 4 pieren. Was het treinstation een rond stationnetje midden op het Jandellaatplein, kon je op P1 gewoon over de begane grond de parkeerplaats overlopen. En hadden we maar een halve terminal. En als ik zie wat er inmiddels veranderd is, en als ik zie ook dat ik nu aan een project werk wat weer een stap de toekomst in maakt, ja, dat vind ik heel bijzonder. Ik ben trots op mijn team. De mensen zijn elke dag bezig, zowel met het ontwerp en met de discussie met de architecten, maar ook weer met de aannemers die elke dag proberen iets te bouwen en daarmee ons proces aan het verstoren zijn. En elke keer krijgen ze toch weer voor elkaar om die twee dingen aan elkaar te knopen en te zorgen dat de operatie door kan gaan. Je zou verwachten dat ik het meeste uitkijk naar het moment waarop de pier opgeleverd wordt, want dan is hij technisch klaar, maar daarna wordt het echt spannend. Want dan gaan we met ons eigen personeel en duizenden figuranten en koffers een testfase in waarin we routine moeten krijgen om de pier uiteindelijk op de dag van echte ingebruikname vlekkeloos te laten opereren.